Hè? Wil je zelf je eetjes eten? Is dat lekkerder dan als mama jou voedt? Ja, hè? Het bordje is wel lekkerder, hè, dan de spinazie. Ja. Oh, ja, dat is lekker. Was je zo aan het kliederen, hè? Ja, oh, wat lekker. Oh, ga je er even met je handjes in, hè? Ja. Oh, oh, oh. Zal mama je ook nog wat eten geven? Ja. Kijk. Dat is lekker. Ja, dat is lekker. Hé, liefie? Kijk dan. Zo kreeg niks naar binnen, hè? Liefie. Kijk. Hier. Liefie. De kok snuift, de Volendamse cultuur op.